April 2010 beginnen familieleden en kunde haar een zorgen te maken over Michel de Vrieze. De 45-jarige inwoner van Boerum is een fanatiek skaker. Maar bij de club dat er lid is, komt er net opdagen bij een aantal belangrijke wedstrijden. De politie wordt inschakelen en er volgt een onderzoek. Daaruit wordt concludeerd dat de Vrieze mogelijk in een wenning in Greens om het leven gebracht is. December 2011 wordt een 34-jarige Turkse man aangehouden in Moskou. De man zit nog altijd vast. Hij wordt zien als haatvertochten, maar liet ont nota niet los. We binnen hem in verhoor. Hij praat ik wel, alleen nog wanneer niet. Ja, aan Jan, waar nou het lichaam van de Vrieze is. We hebben uitgebreid onderzoek dienend in de wenning, waar de Vrieze en ik de verdachte verblauwen. Daar hebben we een soort sporen ontroffen waaruit we voldoende aanleiding kennen, is dat er sprake is van een misdrijf. Met de belening van €10.000 hoopt justitie de zaak gauw oplossen te kunnen. Maar zelfs als het lichaam van de Vrieze net voen wordt, blijft de kans op een veroordeling onwezig. Het is natuurlijk heel moeilijk, omdat vanuit het aantreffen van het lichaam ik elkaar aanwijzingen al lezen kerst die richting de verdachte gaan. Maar het is al vaker voorkomen, ik in de rechtspraak, dat er een veroordeling geweest is voor een moord zonder lijk. Dat is dit jaar, is dat bijvoorbeeld nog bij het gerechtshof Arnhem uitsprutsen in een zaak. En dat heeft tot een veroordeling leidt.